De Zuid-Afrikaanse president Botha heeft fel uitgehaald naar de verboden verzetsbeweging ANC. Het ANC wil volgens Botha een communistische dictatuur invoeren in Zuid-Afrika. Zijn regering zal daarom niet met het ANC onderhandelen. Botha sprak op een bijeenkomst van zijn nationale partij in Pretoria. Na de vrijlating van ANC-leider Govan Mbeki begin deze maand was er enige hoop dat Botha zijn harde standpunt over het ANC zou verzachten. Sommigen verwachten toen ook een snelle vrijlating van ANC-leider Mandela en daarna misschien legalisering van de verzetsbeweging. Maar in de toespraak tot zijn eigen achterban trok Botha hard van leer tegen het ANC. Dit is die ANC'se standpunt. Dit is die communistische standpunt. Hulle wil nie onderhandel om mekaar beter te verstaan in Suid-Afrika nie. As hulle tot die onderhandelingstafel toetree, dan tree hulle net met een doel toe. En dit is om jou te dwing tot oorgawe. En om hierdie land in een dictatuur te omskep, waarin die vrye initiatief sal verdwyn. Boris Yeltsin, die deze week werd afgezet als hoofd van de Moskouse afdeling van de Russische Communistische Partij, is nu ook zijn functies kwijtgeraakt in het gemeentebestuur van Moskou. Op een vergadering van de gemeenteraad is Yeltsin afgezet als voorzitter van de raad. Ook is hij uit het gemeentebestuur gezet. De val van Yeltsin betekent een terugslag voor Sovjet-leider Gorbachev. Gorbachev uitte zelf deze week scherpe kritiek op Yeltsin, maar de gevallen partijbaas van Moskou was wel een van de belangrijkste aanhangers van zijn beleid van perestroika, de hervorming van de Sovjetmaatschappij. Alles wijst erop dat Iran en Irak zich opmaken voor een nieuwe, beslissende slag in de Golfoorlog. Afgelopen week zijn vanuit de Iraanse hoofdstad Teheran maar liefst 250.000 vrijwilligers naar het zuidelijke grensgebied vertrokken. Voor ze op weg gingen werden de soldaten gezegend met rozenwater om ervoor te zorgen dat ze ofwel winnen ofwel in de hemel terechtkomen. Naar verwachting zullen de troepen proberen de Iraakse havenstad Basra in te nemen. Irak heeft zijn leger in opperste staat van paraatheid gebracht om de aanvallers terug te drijven. Waarnemers denken overigens dat de Iraniërs pas volgende maand werkelijk de grens met Irak zullen overtrekken. Dan begint namelijk het regenseizoen dat de aanvallers zou bevoordelen. Bangladesh blijft in de greep van heftige betogingen en stakingen tegen de regering van president Ershad. Sinds afgelopen dinsdag zijn 6 mensen bij onlusten gedood. Vandaag is gestaakt om Ershad tot aftreden te dwingen. In de miljoenenstad Dhaka en andere steden van Bangladesh zijn vandaag in totaal 200 betogers en stakers gearresteerd. President Ershad noemt het politieke protest tegen zijn beleid onzin en hij heeft 2 belangrijke oppositieleiders huisarrest opgelegd. Hij heeft politie en leger opdracht gegeven bij onlusten direct te schieten, maar dat is tot nu toe nog niet gebeurd. Het stadion Feyenoord gaat in beroep tegen de straf die de tuchtcommissie van de Europese Voetbalbond afgelopen donderdag oplegde. In de Rotterdamse Kuip mogen van die commissie tot 31 juli 1990 geen internationale wedstrijden van onze nationale teams worden gespeeld. Zoals bekend ontplofte er tijdens Nederland-Cyprus een rookbom. De directie van het stadion vindt dat er alles aan is gedaan om incidenten die avond te voorkomen. Het beroep van Feyenoord wordt volgende week vrijdag behandeld. De KNVB overweegt ook ernstig om tegen de straf van de UEFA in beroep te gaan. Morgen neemt de voetbalbond daarover een besluit. En dan de uitslagen van de gisteren en vandaag gespeelde wedstrijden in de tweede ronde om de KNVB-voetbalbeker. De club waar een streepje onder staat gaat door naar de volgende ronde. DOS Kampen NEC 1-3, Willem II FC Twente 4-2, MVV PSV 1-3, VVV Haarlem 2-2, Ajax 2 FC Groningen 3-1, Roda JC Eindhoven 2-0, FC Den Bosch Ajax 1-0. Excelsior Heracles 5-0, Wageningen Volendam 3-3, Volendam wint na strafschoppen. DWV Fortuna 0-3, RBC Cambuur 2-1, FC Den Haag Pek Zwolle 2-0, Venray DS 79 0-1, RKC Veendam 2-1, SVV De Graafschap 4-3. En tot slot het weer. Morgen is er vrij veel bewolking waar zo nu en dan de zon doorbreekt, maar waar ook een bui uit kan vallen. Er waait een stevige zuidwest tot westelijke wind en het wordt 11 graden. Tot zover het journaal van 5:30. Goedemiddag.